Welkom bij onze tutorial. We gaan een vervolg maken en het vervolg is, we hebben maten opgenomen bij een maatpop. Ik heb het bij een maatpop gedaan en vervolgens heb ik het ook bij mezelf gedaan. Maat opnemen voor een basisrok. Daarna hebben we onze basispatroon getekend op schaal. We hebben 1/5 schaal genomen. En wat we nu gaan doen, we gaan het in het groot tekenen. En wat heb je daarvoor nodig? We hebben een meetlint nodig, een naaistershaak nodig. Het is makkelijk, het heeft ongeveer tot 60 centimeter, maar ik gebruik hem alleen maar om mijn haakse lijnen te trekken en rechte lijnen te trekken. Als u dit niet heeft, kunt u gewoon een lange stok gebruiken om mooie rechte lijnen te trekken. En we hebben een potlood nodig, een puntenslijper om mooie scherpe punten mee te slijpen. Dit hebben we niet nodig. Een gummetje waar je foutjes mee kan wegstuffen. En, heel belangrijk, we hebben patroonpapier nodig. We gaan op patroonpapier tekenen, vervolgens gaan we het uitknippen en op stof leggen. Gaan we beginnen? Ja, kom maar. En als ik nog wat vergeten ben, ja, dat was die weer. Een rekenmachientje, gewoon voor het gemak, ja. Wat we allereerst gaan doen, je hebt je maten erbij genomen. We gaan een lange lijn trekken. Ja, wat we gaan doen, een lange lijn trekken. Lengte van je achterkant van je rok. En de lengte die we afgetrokken hebben met die 3 centimeter. Dus dit gaan we gebruiken voor de lengte. Niet deze. Die gaan we niet gebruiken. Allereerst zet je hier een markering. Dit wordt punt A. Zoals we het ook in het klein getekend hebben. Op schaal getekend hebben. Vanuit punt A gaan we naar beneden toe. Naar beneden toe. En die moet zo lang worden als je achterkant van je rok. En ik heb nu een korte lijn getekend. Ik trek hem ietsjes door. Ietsjes door. En nu als je nou een lange stok had gehad, had je hem gelijk in één keer kunnen doortrekken. Nou ja, wat je niet hebt, ga je improviseren. Een achterlengte van 114,5 centimeter. En deze doen we als punt C aanhouden. Punt C. We willen onze heuphoogte. Neem voorbeeld van je patroon op schaal die je hebt getekend. Neem die erbij als je dat makkelijk vindt. 22 centimeter. Dit is je heuphoogte. Punt B. We willen onze kniehoogte erin verwerken en die kwam op 63,5 centimeter. 63,5 centimeter. En dat ga je vanuit punt C naar boven toe tekenen. 63,5. Hier komt hij uit. Hier komt hij uit. En deze doen we als punt D. Vanuit al die punten gaan we haakse lijnen naar rechts toe tekenen. Ik sta zo. We gaan naar rechts toe tekenen. Je haakse lijn. Je gebruikt je AC-lijn. Daar doe je de korte kant van je naaistershaak. En je maakt een mooie lijn erin. En we gaan zo. Kan je het van daaruit goed zien? Oké. Er wordt om me heen gedraaid. En je gaat hier geen vaste lijn, zo'n doorgetrokken lijn trekken, maar een onderbroken lijn. We hebben net lekker gegeten, dus ik heb wel wat energie om door te gaan. En we gaan verder. Weer hier bij de heuplijn doe je ook een onderbroken lijntje. Heb je ook gezien bij het tekenen op schaal. Vanuit punt D gaan we ook weer.
Het is hetzelfde principe zoals je het op schaal getekend hebt, maar nu doe je het in het groot. Nu krijg je je basisrok op je eigen maat of op de genomen maat. U mag ook natuurlijk kiezen of u de maten gebruikt die je hebt opgenomen bij een ander, bij je model of voor jezelf. Nu hebben we alle horizontale lijnen getekend. Nu gaan we de breedtes erin verwerken. En wat hadden we genomen? We hadden genomen de breedste maat van je rok. En dat is die heupwijdte, 106 centimeter. En die gaan we door 2 delen. 106 centimeter deel je door 2. Dan kom je uit op 53 centimeter. En dan plus 2 centimeter voor wat wijdte is 55 centimeter. Die gaan we dus uitzetten op die A-lijn. Ik pak weer mijn centimeter. Verwar niet met inch en met centimeters. Inch zijn Engelse maten. Even deze zo. 55 centimeter vanuit punt A. Kijk, bij je taille moet je rok gewoon goed aansluiten bij je zitten. Maar bij je heup moet die wat wijder zijn. Waarom? Je gaat zitten. En dan moet je niet scheuren uit je rok. Hè? Dat wil je niet hebben. 55 centimeter hier. En deze doen we als punt A1. A1. Hetzelfde afmeting die je hier hebt, dus 55 centimeter, ga je onderaan je rok, de punt, de C-lijn. 55 centimeter ga je ook hier op markeren. Streepje zetten en punt, die doen we als C1. C1. Gebruik je markeringen, is makkelijk. Nu hebben we niet zo'n lange stok. Wat je nu gaat doen, hierop punt D ga je ook 55 centimeter uitzetten. Hier. Ja? Het is een iets andere werkwijze omdat je nu in het groot aan het tekenen bent. Je hebt niet alle materialen bij de hand. Je hebt geen lange stok. Dan ga je improviseren met middelen die je hebt. Deze kom ik ook nog niet. Wat je doet, je houdt hem gewoon hier aan en trekt hem een klein beetje door. En vanaf daar, vanaf punt C, ga je naar die andere. Verbind deze 2 lijnen. En je hebt hem. Dit is een rechthoek. Ik ga deze zo zetten. Deze zet ik zo. Werkruimte creëren. Wat we nu gaan doen is de zijlijn. Zijnaad erop tekenen. En wat je doet is 55 deel je door 2. Kom je uit op 27,5. En daar doe je plus 2 centimeter erbij. Je hebt 29,5 centimeter. Vanuit punt A, dit is je midden achter. Vanuit punt A ga je naar rechts toe. En daar doe je 29,5 centimeter uitzetten. Hetzelfde weer hier. C-lijn, 29,5 centimeter. Kan je het van daaruit goed zien? Ik hoop het wel. 29,5 centimeter. Het is geen spiegelbeeld, hoop ik. 29,5 centimeter. En omdat we niet zo'n lange stok hebben, ga ik bij punt D ook 29,5 centimeter uitzetten. Het is hier warm. En ik pak mijn naaisterschaar en ik ga deze punten ga ik met elkaar verbinden. En deze kan je weer een beetje doortrekken. Zo. En deze punten, ja, punt B naar hier, midden voor de lijn doe je als punt B1, hier bij je kniehoogte D1,
C1 hadden we al. Deze doen we als midden. En schrijf het op. Midden achter. Midden voor. Nu hebben we alle lijnen uitgezet. Je midden-achterlijn heb je. Je hebt je zijlijn en je hebt midden-voorlijn. Je hebt je rok, je basispatroon heb je deels al klaar. We gaan de koepnaden in verwerken en we hadden het zo opgemeten. Je taillelijn is 55 centimeter, dus we hebben gemeten 55 centimeter. Zoveel hebben we gemeten. Maar je taille is minder. Dat is 76 centimeter. Die deel je door 2. Kom je uit op 38 centimeter. Dus je taillewijdte is 38 centimeter. 38 centimeter ga je van die 55 centimeter aftrekken. En dat is 55 min 38 is 17 centimeter. 17 centimeter. Dit is te veel stof. Te veel. 17 centimeter. En die gaan we verwerken in onze koepnaden. Naad voor. En ik heb het al uitgelegd toen we in het klein aan het tekenen was. Koepnaad voor. Maar ik doe het nog een keer voor. Is 2 centimeter standaard. Die gaan we van elkaar aftrekken. Ja? Dus koepnaad voor komt 2 centimeter. 17 min 2. Waarom ik hiervoor mijn rekenmachientje gebruik, weet ik niet. Maar het is 15 centimeter. Sorry. 15 centimeter. Dit is koepnaad voor 2 centimeter. We willen ook onze koepnaden hier aan de zijkant hebben. Aan de zijkant, zodat je rok gewoon mooi aansluitend is. Wat je daarvoor gaat gebruiken is de helft van wat je net had. Van 15 centimeter. De helft daarvan is 7,5 centimeter. En daar doe je dan 1 centimeter erbij. Dus voor je zij en naden is hier de helft van, deel je door 2, is 7,5 centimeter plus 1 centimeter, is 8,5 centimeter. Dit is je zijnaad. En dit gaan we straks door 2 delen, want je hebt hier 1 stukje en hier heb je 1 stukje. Dit gaan we voor je zijnaad gebruiken. Die 8,5 centimeter gaan we aftrekken van die 15 centimeter. En wat de rest dus is, die gaan we voor onze koepnaad achter gebruiken. Dus, hier, 15 min 8,5 is 6,5 centimeter. 6,5 centimeter houden we dus over voor je achterkoepnaad. Koepnaad. En in het klein konden we dat heel mooi zien. We gaan er 2 koepnaden hiervan maken. 1 koepnaad gaan we van 4 centimeter houden. En die andere koepnaad gaan we van 2,5 centimeter houden. Dit is onze berekening die we nu hier kunnen verwerken. En hoe gaan we dat doen? Allereerst gaan we onze zijnaden doen. En die 8,5 gaan we door 2 doen. En dan kom je uit op 4,25. En hier kan je heel duidelijk zien. Wil je even meekomen? Toen je in het klein aan het tekenen was, dan dacht je, wat maakt er nou uit? Maar hier kan je heel goed zien waar die 4,25 komt. En daarom scherpe punt gebruiken. En dit is dan 4,25. En aan deze kant gaan we ook 4,25 uitzetten. Deze was punt A2. Deze doen we als B2. Deze als D2. En hier de onderste lijn als C2. Markeer gewoon je punten. Want dan heb je hem straks nodig als je andere modelletjes gaat maken. Nu hebben we deze punten. Je kan nu een heuplijn maken. En dat is dan
Je hebt hiervoor natuurlijk weer die hulpmiddelen, maar ik laat het even zo zien als je het niet zou hebben. Zo. Vanuit hier ook. Dit is dan je heuplijn. Deze gaan we natuurlijk weghalen. Nu hebben we deze. We gaan nu de achterkoepnaad verwerken. Van hieruit ga je 7 centimeter. Van hieruit zetten we 4 centimeter uit. Neem daar de helft van. Je centimeter kan je zo even dubbel vouwen. En je hebt hier ook de middel van 4 centimeter. Deze. En dan ga je midden hiervan gebruiken. 14 centimeter. Kom je uit op 7 centimeter. Ja. Van elke punt uit. En van deze punt gaan we hier 6 centimeter uitzetten. En van die 6 centimeter, die 2 centimeter die we wilden. En midden hiervan is 1 centimeter. Nu gaan we even de punten markeren, dan kunnen we weer verder gaan. A5. En dan hebben we A6. A3, A4. En dan hebben we deze punt kunnen we gebruiken als 7. Wat we nu doen vanuit de middelste punten trekken we. Deze laten we nog even voor wat het is. Maar van de andere punten kunnen we haakse lijnen trekken naar beneden toe. Hier ook. Je pakt je A-lijn. Zet je naaistershaak. Heb je niet zo'n naaistershaak, wat je dan kan doen, tekendriehoek kan je ook gebruiken. We hebben deze lijnen uitgezet. Deze houden we aan tussen de 14 en 16 centimeter. En standaard, ik hou deze op 16 centimeter aan, omdat het toch een wat langere heuphoogte is. En we gaan deze ook, je koepnaad erin verwerken. Zoals we in het klein getekend hebben. Dit krijg je op stof niet te zien. Dit is je stiklijn. Hier gaan we 8 centimeter op uitzetten. Je achterlengte, die hebben we als basis genomen om te tekenen. Wat we nu gaan verwerken is de zijlengte van je rok. En die 114 centimeter zijn, maar heel makkelijk. We gaan hier een halve centimeter van afhalen. Een halve centimeter. En zie je, op ware grootte kom je er wel met die halve centimeter. Dus aan beide zijdes. Want deze twee naden die komen op elkaar. Dan hebben we die gedaan. En je voorlengte van je rok is 112 centimeter. Je houdt gewoon je centimeter hier aan. En wat je dan doet, 112 centimeter is hier. Kijk eens, hier. 112 centimeter. Allereerst zet je een tekendriehoek of je naaistershaak op het lijn van A1, C1. En dan teken je één klein stukje haaks. Hier, een haakse lijn trek je, zo. En van daaruit gaan we hier naartoe tekenen. Dat kan je zo doen. Ja, we moeten hier naartoe en we moeten deze lijn hebben. Nu hebben we hem zo getekend. We gaan even deze punt hier uitzetten en die lijn, deze lijn die we hebben getekend, deze lijn, proberen zo een haaks. Zo. En deze komt ook 8 centimeter. Je koepnaden niet knippen. We knippen alleen op papier. Dus deze gaat weg. Dit is te veel en dit is te veel. Als je nu alles gaat berekenen, dan kom je uit op je
Kijk, zo berekenen we hem. Je legt je centimeter op punt A. En deze punt, dan is die 7 centimeter. 7 centimeter. We schuiven, want die gaan we niet gebruiken. 7 centimeter en we gaan naar deze punt toe. Kom je uit op 13 centimeter en van die 13 centimeter deze punt gaan we hier naartoe naar die A3. Heb je 19 centimeter. 19 centimeter. Deze gaan we weer, die 19 centimeter nemen we mee naar die A4. En dan kom je uit hier op 25,5 centimeter. En van die 25,5 centimeter ga je kijken. Kom je uit op de helft. 38,5. En we hebben gemeten 38 centimeter. Moet je taillewijdte worden. Maar het is goed. We houden die 38,5 aan. Beetje ruimte kan geen kwaad. We hebben een band nodig. En dat ga ik dan hier even doen. Ik trek eerst een lijn. Middenkant. En je band wordt. Dit gaan we gewoon ook als A zijnde markeren. A is achterkant van je rok. En deze gaan we uitzetten. Je tailleband is 38. En we hebben hem wel gemeten dat hij op 38,5 kwam. Dus ik ga hem nu wel op die 38,5 houden. Hier gaan we haakse lijnen mee tekenen. Eén kant hier en deze ook. Zo. Ik gebruik gewoon deze lijn nu, want dan trek ik hem even door. Deze ook. Zo. In deze helft is 3 centimeter, 3 centimeter. Andere is ook 3 centimeter. Deze doen we ook 3 centimeter en hier is die ook 3 centimeter. Precies zoals we hem in het klein getekend hebben, gaan we hem nu in het groot doen. En deze ook. Dit is je band. Dit is je middenvoor. Midvoor, voor. En dit is je achter. Zo. Wat je kan doen, deze kan je 1,5 centimeter bij nemen. Hier ook 1,5 centimeter en hier ook 1,5 centimeter. Hier ook en dan trekken we even de lijnen. Ja, gaat die nog? Deze ook. Ik hoop dat het goed te zien is. Ja. Deze even doortrekken. Dus dit is extra stof. Extra stof. Hier hebben we gelijk onze naad erbij gedaan. En wat je hier ook doet, 3,5. En dit is je extra stof. Dit wordt straks op stofvouw gezet. En bij het knippen van je stof wordt dit ook op stofvouw gezet. Wat we dan gaan doen, we hebben nu onze basispatroon getekend. Alle lijnen zijn erin verwerkt, de koepnaden zijn erin verwerkt. En de volgende keer gaan we onze patroon overtekenen op patroonpapier. En wat we overgetrokken hebben, die gaan we gebruiken om op stof te leggen. En dan gaan we stof knippen en naaien. Dit was het weer. Het patroon tekenen van een basisrok op ware grootte. Heeft u vragen? Stel dat alsjeblieft dan in het berichtenboxje. Daarvoor moet je wel een abonnement nemen. Een abonnement kost je niks. Het is je alleen je tijd wat je erin investeert. En wat je daarvoor krijgt is dat je straks rokken kunt maken. Dit is nu natuurlijk een basisrok. Een basisrok kan maken voor jezelf of voor een ander. Begrijp je niet? Schroom dan niet om je vraag te stellen. Nou, is goed. Tot de volgende keer dan weer. Dankjewel voor het kijken.